Ik ben Jet Bakels en ik zal jullie het komende half uur meenemen in de onderzoekslijn van ecologische duurzaamheid. Deze lijn is mede geïnspireerd door een gevoel van grote urgentie rondom de thema's milieu en klimaat. Kunnen jullie me goed horen? Ik hoor mezelf. Ja, is het zo beter? De centrale vraag is dan ook: wat is de rol van immaterieel erfgoed als een tool of als een gereedschap, een hefboom, een instrument om biodiversiteit te versterken en de effecten van klimaatverandering te verzachten? Helemaal tegengaan kan zelfs immaterieel erfgoed niet. We keken en kijken dus vooral naar het probleemoplossende vermogen van erfgoed en wat minder naar hoe erfgoed zelf wordt aangetast of bedreigd door deze processen, wat natuurlijk ook aan de hand is. Het is een focus die aansluit bij onder andere de Social Development Goals 13 en 15 over klimaatactie en bescherming van ecosystemen van de Verenigde Naties. Nou, wat gaan we het komende half uur doen? Ik zal in vogelvlucht proberen een indruk te geven van wat we deden en wat dat opleverde op het gebied van publicaties, interviews, podcasts, films en nieuwe netwerken. En stilstaan bij de vraag naar de betekenis hiervan voor de erfgoedgemeenschappen, waarvoor we het toch allemaal doen, en voor de borging van hun erfgoed. De afgelopen 3 jaar, zo lang is deze onderzoekslijn al in de lucht, is gewerkt aan het in kaart brengen van een aantal casussen van immaterieel erfgoed, waarbij de gemeenschap, of in ieder geval een deel ervan, zich actief en doelbewust inzet voor ecologische duurzaamheid. Eigenlijk ging het steeds, bleek, om een soort nieuwe focus van een oude traditie. Daarmee willen we laten zien hoe waardevol oude gebruiken kunnen zijn in de actualiteit van vandaag. We wilden ook laten zien hoe dynamisch immaterieel erfgoedbeoefenaren hun erfgoed flexibel kunnen bijstellen en kunnen inzetten voor een nieuw doel. Dat zij hierdoor het gevoel krijgen iets te kunnen doen, bleek ook. Het lijkt een local answer to global problems, om maar met een UNESCO-quote te spreken. Dus het geeft mensen het gevoel dat ze op lokaal niveau toch niet zo machteloos zijn tegen die grote globale problematiek die op ons afkomt. Door deze tendensen een podium te geven en publiciteit, hopen we de erfgoedgemeenschappen te empoweren, te ondersteunen en daarmee hun ook te versterken. En zo hun bij te dragen aan het geven van een toekomst. Naast het kennisverwerven en het bijdragen aan deze borging was een belangrijk doel ook om deze vitale functies van het erfgoed onder de aandacht te brengen van beleidsmakers. Het is vanochtend al eerder genoemd. Een voorbeeld, bijvoorbeeld dit mooie heggenlandschap, dat er zo vanzelfsprekend in het weiland staat, is natuurlijk mensenwerk. Veel van de heggen zijn natuurlijk geplant, maar ook gevlochten. Aanvankelijk hadden ze een hele andere functie dan wat ze nu hebben. Ze werden geplant als veekering, om vee tegen te houden, bepaalde dieren erbinnen, de andere erbuiten. Toen het prikkeldraad kwam, na de Eerste Wereldoorlog, toen verdwenen eigenlijk die heggen grotendeels. En nu zetten we ze weer terug. Waarom? We vinden ze natuurlijk mooi, maar het onderzoek van Kenneth Rijsdijk, die hier vandaag helaas niet kan zijn omdat hij ziek is, dat laat heel goed zien hoe heggen diverse ecosysteemdiensten vervullen. Ze zijn goed voor de biodiversiteit, ze gaan erosie tegen, hun wortels houden de aarde vast. Ze kunnen water reguleren, ze kunnen water vasthouden, maar ook sneller afvoeren. En wat blijkt dan? Die oude heggenvlechtkennis is van groot belang in hedendaagse vraagstukken. En dat probleemoplossend vermogen zullen we ook in een aantal andere gevallen zien. Nou, voor deze onderzoekslijn zijn we begonnen met een soort positiebepaling. Het eerste artikel dat we schreven kwam in het Boekman-cahier. Dat heb ik toen nog samengeschreven met Sophie Elpers, die toen nog verbonden was aan het KIEN en bij deze onderzoekslijn. En een aantal concepten die we toen munten, of die we toen eigenlijk introduceerden binnen ons onderzoekskader, wil ik toch even kort noemen. Sorry.
Dat is het immaterieel erfgoed als een vorm van burgerwetenschap, van citizen science. Dat is het idee dat burgers met hun soms generatielange ervaring de natuur om zich heen heel goed kennen. En met deze lokale kennis een grote bijdrage kunnen leveren aan de hedendaagse vraagstukken die op het beleidsmakers vaak niet kennen of minder goed kennen. En dat deze lokale kennis niet alleen door beleidsmakers ter harte zou moeten worden genomen, maar dat ook de officiële wetenschap, de universitaire wetenschap, best veel zou kunnen leren en andersom misschien ook van deze lokale kennis. Daar komen ook nog voorbeelden van. Een derde term die we wat minder uitwerkten is die van eco-citizenship, ecologisch burgerschap. En dat is het idee dat sommige vormen van erfgoed bijvoorbeeld inspireren tot een meer betrokken en meer verantwoordelijke houding ten opzichte van de natuurlijke omgeving. Om het maar even heel in een voorbeeld plat te slaan, dat je als je bijvoorbeeld een heggenvlechtcursus doet, dat je dan ook een gevoel krijgt voor het landschap. En dat je de verantwoordelijkheid van zo'n landschap misschien ook meer tot je eigen verantwoordelijkheid gaat maken. Om dat goed en groen en biodivers te houden. De eerste publicatie van de onderzoekslijn was eigenlijk een soort zijpad. Dat was namelijk een brochure met een focus op het verduurzamen van het eigen erfgoed. En die werd geschreven door Bibi Silvertand, een stagiair. En zij gaat daarin heel effectief in op het gebied van verduurzaming van het erfgoed zelf, met voorbeelden van bijvoorbeeld waar alle grote evenementen mee te maken krijgen. De grote afvalstromen die in goede banen moeten worden geleid. En Pride Amsterdam bleek daar bijvoorbeeld een heel inspirerend voorbeeld van te zijn. Er komen ontzettend veel auto's en vervoer met uitstoot van slechte gassen komen op festivalterreinen. Wat is eigenlijk de uitstoot van een smid en hoe verwarmt moet hij zijn vuur verwarmen om het ijzer te smeden? Kan dat op de traditionele manier of moeten daar nieuwe oplossingen voor gevonden worden? Nou, daar begon eigenlijk, dat staat in deze brochure centraal. Die is op de kennisbank te vinden. Maar al snel daarna gingen we verder met het hoofdthema, of een van de hoofdthema's. En dat was het onderdeel dier en duurzaamheid. Nou, dat allitereert niet alleen fijn, maar er is ook daadwerkelijk heel veel immaterieel erfgoed met en rondom dieren. We kozen 3 voorbeelden om verder uit te werken in samenwerking met de erfgoedgemeenschappen. En we kozen dat door eigenlijk contact te zoeken met gemeenschappen waarvan we de indruk hadden dat die zelf ook het accent op die duurzaamheid waren gaan leggen. En we testen dat ook in gesprekken met wetenschappers, want het was natuurlijk wel belangrijk om te kijken, een gemeenschap kan wel zeggen dat iets heel duurzaam is, maar is dat in de praktijk ook daadwerkelijk het geval? Nou, de 2 van die brochures werden geschreven door ook weer een stagiair, Anouk Fietjes. En de eerste gaat over de rol van schaapsherders met hun rondtrekkende kudde en laat zien dat waar vroeger eigenlijk die schaapsherder vooral gericht was op de exploitatie van het schaap zelf, voor wol en voor mest en voor vlees, dat verschoven is naar, zoals schaapsherders dat zelf zeggen met hun kudde, dat ze zichzelf zien als een landschapsarchitect. En dat zij door een uitgekiend graasbeleid, in de lente grazen ze op 1 plek en in de herfst op een andere plek, dat ze daarmee met hun kudde eigenlijk een heel verantwoordelijk heidebeleid, landschapsbeleid dus uitvoeren. De tweede brochure gaat over de kennis van de riviervissers, die naast het gewone viswerk, zal ik maar zeggen, ook hun kennis inzetten in een heel bijzonder project, Paling over de Dijk, waarin ze palingen, die inmiddels ook een bedreigde diersoort zijn geworden, vangen en over de dijk zetten. Over een van de grote obstakels van de paling, wat een trekvis is dat ze niet meer de rivier af kunnen zwemmen naar zee om daar te paren. En daar is een grote dijk gebouwd door Vattenfall in de Waal. En deze vissers vangen dan de palingen en zetten die over de dijk, zodat ze hun tocht kunnen vervolgen. Nou, daarvoor heb je de kennis van vissers wel nodig.
Een derde brochure schreef ik zelf en die heet Meer dan bijen houden. En die werd geproduceerd in nauwe samenwerking met het imkernetwerk in Nederland. Met ongeveer 10.000 leden. En vooral met imker Aad Rietveld, die zelf een soort nieuwe tendens, een nieuwe richting heeft geïnitieerd binnen dat bijenhouden. Namelijk, hij zegt, we moeten af van dat houden van bijen om hun honing, maar we moeten eigenlijk biodiversiteitsdenkers gaan worden. Hij besefte zich dat het eten van de honingbij, de bloemen, de bomen, alle bloesems, dat die door biodiversiteitsverlies en door klimaatverandering zodanig begon terug te lopen dat zijn eigen bijen niet meer genoeg te eten hadden. Dus vanuit dat besef is hij een hele nieuwe richting ingegaan, eigenlijk binnen dat bijenhouden, met een groot pleidooi voor het aanplanten van bloemen. Dus als je imker bent, dan moet je bloemen aanplanten. Nou, dat is een tendens die we in deze brochure wilden laten zien en ook daarmee wilden versterken. Hij is heel breed verspreid, ook binnen de imkergemeenschappen. En die laat bijvoorbeeld in deze tekening zien hoe natuur, bij en imker verbonden zijn. En daar rechts zie je ook de hand van de imker die met een schepje bezig is en bloemen plant, want dat is eigenlijk zijn echte bijdrage aan de biodiversiteit. Niet zozeer of minder het houden van de honingbijen. En er staan ook allerlei inspirerende projecten in over samenwerkingsverbanden tussen gemeentes, geïnitieerd vanuit de imkers. Die zeiden, we moeten zorgen dat de bijen, maar ook de andere insecten genoeg te eten krijgen. We moeten goede bloemen aanplanten. Nou, op zoek naar landelijke tradities die niet zo zichtbaar waren, maar wel een podium verdienden of wilden in dit duurzaamheidskader, kwamen we terecht bij de wilsterflappers. En dat is een vooral Friese traditie, waarbij trekvogels worden gevangen met klapnetten, dat is het flappen. Wilster is Fries voor goudplevier. En gelokt met de imitatie van vogelgeluiden. Ik hoop dat ik dat nu goed... Kan ik dat gewoon met het drukken op de knop aanzetten? Ja. Dus met een zelfgemaakt fluitje wordt hier de roep van in dit geval de rosse grutto nagebootst. Die lamtan wordt gevangen met zo'n klapnet en dan in samenwerking met deze mannen van het NIOS, van de universiteit, worden die vogels niet meer opgegeten en verkocht, maar worden onderzocht, gemeten, gewogen en soms van een zendertje voorzien, zoals hier, zodat ze in nauwe samenwerking met de academische wetenschap een schat aan informatie kunnen voortbrengen. Ik publiceerde daar ook over in een boek, wat eigenlijk het boek is bij de tentoonstelling die jullie misschien al hebben gezien in het Allard Pierson Museum, De Roep van de OO. Dat gaat over de bedreiging van de natuur, het uitsterven van diersoorten, waarmee ook deze immaterieel erfgoedthematiek een soort nieuw, een podium kreeg, waar het anders misschien niet zo snel terecht zou zijn gekomen. Eenzelfde ommezwaai als de wilsterflappers lieten eigenlijk een bekendere traditie zien, namelijk die van de eierzoekers, het aaiziekje, ook in Friesland. Dat is een traditie die we vast wel jullie allemaal wel kennen, van het rapen, het zoeken en het rapen van kievitseieren. Dat is bij wet verboden verklaard in 2015. En de gemeenschap heeft ook een hele belangrijke ommezwaai gemaakt, mede afgedwongen door de wet, door dat rapen te laten liggen. Er worden nu foto's gemaakt van het eerste kievitsei en vooral worden de nesten beschermd met zo'n kooi, zoals jullie zien, waardoor de boeren die maaien op die weilanden weten waar de kievitsnesten zitten. Maar het beste kan dat verteld worden door de gemeenschap zelf. En er is een heel mooi filmpje gemaakt door het kind wat daarover gaat. Ik hoop dat dat nu met een druk op de knop... Oh. Aaiziekje, oftewel kievitseieren zoeken, is een traditie in Friesland. Tot het jaar 2015 werden de eerste eieren vroeg in het voorjaar geraapt voor consumptie. Ik hou nog even vast voor de... Daarna begon de periode van nazorg. Tegenwoordig zoeken we van maart tot juli de nesten om de eieren en kuikens te beschermen bij werkzaamheden op het land. Om de eieren te kunnen vinden is het observeren van de kieviet van groot belang. De aaizieker moet kennis hebben van het gedrag van de kieviet.
Het is dus een echte kunst om aan het gedrag van de kiewieten af te lezen waar hun nesten zijn. En die kennis wordt al generaties lang doorgegeven. Tegenwoordig zorgen zo'n 3500 vrijwilligers, onze nazorgers, ervoor dat de boeren rekening kunnen houden met de weidevogels. De locaties van de nesten registreren we in een app, zodat de boer weet waar ze liggen. En de nesten worden in het veld gemarkeerd met stokken. Om de eieren te beschermen tegen de werkzaamheden van de boer plaatsen we een nestpan. Als de boer om het nest heen is gereden, haal ik de nestpan weg, zodat de vogel weer bij zijn eieren kan. Tussen mei en juli komen de eieren uit en verlaten de kuikens het nest om zelf insecten bij elkaar te scharrelen. En omdat die kiewieten soms wel kilometers op een dag lopen, is het opsporen van de kuikens een hele klus. Een warmtedrone helpt ons daarbij. Daarvoor moeten we wel vroeg beginnen. Het is ongeveer 5 meter voor je. Als het gras opwarmt, dan kan de drone de warmte van de kuikens moeilijker oppikken. Ietsje naar links, ietsje naar links. Het is zo mooi, jongen, om die kuikens en die kiewieten te beschermen voor de landbouw. Dit is een plaatje hier. Echt schitterend mooi. Nou, een prachtig voorbeeld van een oude traditie op het platteland en een heel moderne techniek. Ik zie dat ik een beetje moet accelereren. Een ander groot samenwerkingsproject wat we hadden is met het Centrum van Agrarische Geschiedenis. Heeft het geïnitieerd, heeft ook een grote subsidie binnengehaald daarvoor. En daar participeren wij in. En dat is een heel vruchtbaar en mooi project waar Chantal zo meteen nog wat meer over zal zeggen. We participeren eigenlijk ook in de werkgroep van UNESCO, de Working Group on Climate Change and the Environment, waar we presentaties in geven. Dit is een collega van ons die dat, jullie herkennen misschien de Wilsterflappers op die poster, die daar een presentatie over geeft in Turkije, geloof ik dat dit is. Maar het is ook een heel inspirerend podium om al dit soort ideeën en tendensen te delen. Water en Land gaat over watermolens, over graslandbevloeiing, over heggen planten en vlechten en over bijen houden. En heeft een ongelooflijke hoeveelheid aan producten opgeleverd. Podcasts, films, publicaties en ook best ongewone producten in die zin, die veel tijd en geld kosten en die door die subsidie en die samenwerking tot stand konden komen. En daar zijn we ontzettend blij over. Een laatste onderdeel wat ik even heel kort wil noemen is dat er ook veldwerk is verricht op Bonaire, Caribisch Nederland. In samenwerking met verschillende NGO's op de eilanden hebben we gevraagd, als wij nou bij jullie veldwerk gaan doen op het gebied van duurzaamheid, wat vinden jullie dan belangrijke thema's? Nou, 2 thema's kwamen daarin naar voren. Het heggenvlechten, maar dan met cactussen. Dus het cactusheggenvlechten is een heel typisch ambacht op Bonaire. Er zijn nog maar een paar mensen die het beoefenen. Er is van alles over te zeggen, dat doe ik nu niet. Maar het is wel belangrijk en interessant dat dat ook bij ons op het netvlies staat. En een tweede groot thema was wat we konden doen, ook met een samenwerkingspartner, namelijk met Suzanne Loen, met Living Landscapes, hebben we oude watersystemen geanalyseerd en eigenlijk gekeken in hoeverre die ook juist heden ten dagen een belangrijke rol konden spelen. Want sinds 1960 is er een leidingwaternetwerk op Bonaire, waardoor al die oude systemen van putten, van rooien, van dammen, waar mensen eigenlijk heel erg zelfstandig hun eigen water konden gebruiken en ophalen, is in verval geraakt. En door de combinatie van corona en klimaatverandering bleek eigenlijk toen we daar waren dat er eigenlijk weer grote belangstelling is bij de mensen zelf, een behoefte om dat systeem te gaan herstellen, waarmee ook die oude kennis, hoe dat vroeger samenhing, weer bijzonder belangrijk wordt. En het leuke is eigenlijk dat
Bonaire daarin een inspirerend voorbeeld is voor ons. Want ik denk dat wij in Nederland ook die kant op moeten. En er zijn ook allerlei aarzelende tendenties die kant op. Maar Bonaire, omdat het natuurlijk kwetsbaarder is als klein eiland, is daarin ons ver vooruit. En kan ons, hoop ik, ook inspireren tot een andere omgang met water. Ja, dit is een impressie van wat we de laatste 3 jaar hebben gedaan. Duurzaamheidsuitdagingen zijn er alom, maar oplossingen, zo blijkt eigenlijk ook. En wij zien een enorm potentieel in de diverse kwaliteiten van immaterieel erfgoed die voor ons gevoel te weinig bekend is. Nou, een vraag die we vanaf het begin af aan hebben gesteld, maar die we nog steeds blijven stellen, is natuurlijk: hoe kunnen we immaterieel erfgoed buiten de erfgoedwereld een podium geven? Wij denken dat dat heel belangrijk is, of is dat eigenlijk een overschatting? Oh, sorry, ik ben dit nog vergeten. We hebben ook meegewerkt aan de landschapsbiografie met deze gegevens voor Bonaire, die net is gepresenteerd op Bonaire. Goed, over de uitdagingen van nu. Hoe kunnen we erfgoed zichtbaarder maken? Is het wel zo belangrijk als we denken? Wat voor rol kan het spelen? Wil ik graag in gesprek gaan met Chantal Bisschop van het CAG en met Michelle Haan van het ministerie van Landbouw, Visserij, Voedselzekerheid en Natuur. Die natuur is wel naar achter geschoven volgens mij in het nieuwe situatie. Ja. Welkom, fijn dat jullie konden komen. Michel, wij zien elkaar nu eigenlijk voor het eerst, want je hebt een opvolger ben je van iemand die daar al veel langer heeft gewerkt. Maar toch wilde ik je graag vragen, wij zijn al 2 jaar partner van de Nationale Bijenstrategie van Nederland. Zou je daar iets over kunnen vertellen? Waarom vond de overheid het zo belangrijk om een nationale bijenstrategie op te zetten? En wat is de rol van de imker daarbij? Ja, heel graag. De Nationale Bijenstrategie die is opgericht omdat we zien dat eigenlijk heel veel verschillende organisaties uit de samenleving, zeker op het gebied van bijen, heel goed met elkaar kunnen samenwerken en ook heel veel afhankelijkheden hebben. Dus er wordt bijvoorbeeld heel goed onderzoek gedaan door Naturalis, door Wageningen, ook over duurzaam imkeren, maar ook voor gemeentes en provincies van wat moet je nou doen voor bijenlandschappen? Wat voor soort planten heb je nodig? Het maaibeheer. En er zijn heel veel kennis wordt erop gedaan. Maar om dat dus goed ook in de maatschappij te laten landen. En ook omdat eigenlijk organisaties en ook bedrijven, die kunnen al zoveel doen voor een betere leefomgeving voor bestuivers. En om daar dus meer draagkracht aan te geven. En gelukkig begint nu ook het tijd te keren dat we vanuit het ministerie meer kunnen gaan ondernemen qua herstelmaatregelen. Maar dat was daarvoor met beperkte middelen. En dat er eigenlijk vanuit de maatschappij wel al heel veel draagkracht was en heel veel gedaan kon worden. Dus dat was daarvoor een extra stimulans. En je vroeg over Of de rol van imkers daarbij. Hè? Want dat zijn natuurlijk onze immaterieel erfgoedgemeenschap. Of dat is de focus waarvanuit wij daarbij betrokken zijn geraakt. Vind je dat een... Ja, wat voor rol hebben ze? Heb je ze goed kunnen vinden? Heeft het tot een goede samenwerking geleid? Wat heel interessant is, vind ik zelf sinds ik ben begonnen bij de Nationale Bijenstrategie, op het dossier van de bestuivers, is dat het best wel nodig is om met elkaar elkaar te kunnen vinden en elkaar samen te gaan werken. Maar dat er ook best wel veel fricties zitten en een beetje aan één kant tegenovergestelde belangen, maar eigenlijk de imkers en de natuurorganisaties ook heel veel gemeenschappelijke doelen hebben. Dus dat we daarin elkaar willen gaan verbinden. En wat jij ook hebt geschreven, Jet, dat imkeren er ook voor kan zorgen bij mensen dat ze zich meer bewust worden van natuurlijke processen en zich gaan inzetten van oké, hoe kan ik mijn omgeving bijvriendelijker maken, dat een hele positieve impact is. Alleen honingbijen, zoals je zelf al zei, is niet per se duurzaam. Dus je hebt ook de voedselconcurrentie met de wilde bestuivers. Dus het is echt heel erg noodzakelijk om te kijken waar plaats ik mijn kast, hoeveel kasten heb ik, wat voor soort bijensoorten ga ik imkeren. Maar de meer connectie met natuur,
dat is natuurlijk wel heel mooi. Ja, dankjewel. Je noemt de fricties. Nou, dat is misschien goed om straks nog even op terug te komen. Chantal, nou, we kennen elkaar heel lang. We hebben al heel veel samengewerkt in verschillende projecten. Maar Water en Land is wel misschien wel de kroon daarop, omdat het zo ongelooflijk veel oplevert. Kan je kort iets zeggen over het project? Ja, ik denk dat je eigenlijk al een beetje hebt verteld hoe het project ineen zit. Het is dus een internationaal Vlaams-Nederlands project met subsidies van de Vlaamse overheid voor 3 jaar, waarin we eigenlijk op zoek gaan naar duurzame erfgoedpraktijken en hoe die ons kunnen helpen naar een ecologisch duurzamere toekomst, klimaatrobuuste toekomst. En we gaan eigenlijk in 3 projectjaren telkens aan de slag met een uitdaging, water, biodiversiteit als tweede en dan bodemvruchtbaarheid als derde. En telkens gaan we aan de slag met 2 heel concrete erfgoedgemeenschappen en praktijken. We duiken er eigenlijk in. Ik zeg we, omdat mijn collega Laura eigenlijk vooral het werk daar rond doet. Heel diepgaand onderzoek en heel veel gaan praten en kijken met mensen. Om dan uiteindelijk ook met wetenschappers te gaan praten, de duurzaamheidscheck te doen, zoals je dat daarnet ook zo mooi noemde. En met die resultaten eigenlijk uitwisseling gaan stimuleren, maar ook beleidsmakers gaan inspireren, gaan sensibiliseren rond de kracht, die positieve rol die dergelijke praktijken, zoals het heggevlechten, het imkeren, ook kunnen hebben vandaag de dag. Ja, dankjewel. Ja, we zijn nog 3 jaar en het loopt nog eventjes. Hè. Ja. Ook met jou kunnen we misschien zo meteen nog even verder gaan over die fricties. Want jij noemde het al, hè? Wij zoeken natuurlijk naar de verbinding en we steunen erfgoedgemeenschappen. Maar er zijn natuurlijk ook best problemen zo nu en dan. En de vraag is hoe wij daar als Kien bijvoorbeeld een bemiddelende rol in kunnen spelen. Of wat zie jij als de fricties die bestaan tussen bijvoorbeeld overheidsbeleid en erfgoedgemeenschappen of praktijk op de grond, zal ik maar zeggen. Is die verbinding goed? Is die communicatie, loopt dat langs duidelijke lijnen of is daar nog wel wat te winnen? Ik denk zeker dat er nog wel wat te winnen valt. Zelfs we hebben best wel een duidelijk netwerk met dan bijvoorbeeld de Nationale Bijenstrategie en het is nog steeds, zijn we bezig met dan initiatieven die dan niet altijd vallen bij andere partners of wetenschappelijke kennis die dan toch niet helemaal wordt overgedragen. Dus die verbindingen leggen, dat is inderdaad... Er zijn zoveel verbindingen, het is met de praktijk. En wat ik zelf heb gemerkt, je hebt het dan ook nog binnen je eigen ministerie, waar je allemaal verbindingen moet leggen om het goed te laten landen. Vervolgens moet het dan goed gaan landen bij een provincie. En vervolgens dan ook weer bij een gemeente. En dan de uitvoeringsdienst. En dat er eigenlijk, met dan een voorbeeld met kansenkaarten die zijn gemaakt voor bestuivers en een hele goede verbindingszone en hotspots creëren, dat het eigenlijk in de uitvoering daarin soms ook misging. Of dat het wel op het plaatje stond, maar dat het dan net niet zo wordt neergezet. Dus en dan waarschijnlijk weer andersom, dat er heel veel praktijkkennis is die dan ook niet naar boven gaat. Dus dat jullie als organisatie daarin duidelijker naar voren willen treden, is heel mooi. Ja, want Chantal, misschien kan jij daar iets over zeggen, want er zijn best bijzondere producten uit dat Water en Land gekomen. Hè. Van het begin af aan hebben we daarvoor gekozen met podcast en filmpjes. Kan je al iets zeggen over de manier waarop die hun publiek hebben gevonden? Of dat aansluit bij wat Michel aangeeft? Ik denk dat we bewust bij ook het schrijven van het project en het uitwerken, wisten we, dit wordt een experimenteel pilootproject. We gaan allerlei zaken gaan uitproberen. En we willen eigenlijk ook diverse groepen bereiken, waaronder ook beleidsmakers. Dus we zijn eigenlijk van start gegaan met niet enkel 1 eindproduct of één doel voor ogen. Daarom hebben we bij elke erfgoedgemeenschap waar we in hun praktijk gaan onderzoeken zijn en gaan induiken zijn, hebben we een podcastreeks gemaakt, maar ook korte filmpjes en dan een diepgaandere brochure eigenlijk, waar we de praktijk gaan schetsen, de zaken die duurzaam zijn eruit gehaald hebben, een aantal
wetenschappers die aan het woord gelaten worden. En ik denk, we zijn nu 2 jaar bezig, dus we moeten het eigenlijk nog zien welke output het best werkt als het ware. Maar ik denk, de verscheidenheid is wel heel goed, want we geven niet alleen een heel duidelijk voorbeeld, want het is natuurlijk een heel mooi idee. Hè. Oh, met kennis van vroeger kan je ook in de toekomst werken aan een klimaatrobuuste toekomst. Maar ja, hoe doe je dat dan? Wat betekent dat concreet? En door met heel concrete praktijken, die ook heel herkenbaar bijvoorbeeld in beeld worden gebracht, zoals we daarnet ook zagen, dan wordt het ook heel duidelijk. Hè. Die lokale kennis kan wel... kan heel waardevol zijn. En op die manier, door met verschillende soorten output te werken, geven we niet alleen heel veel materiaal ook terug aan de erfgoedgemeenschappen, want dat vinden we zelf ook heel belangrijk. Zij kunnen ook met die podcasts en die filmpjes naar buiten treden, die ook gebruiken. Dat is ook een van de doelstellingen van het project, hen ondersteunen. Maar kunnen we ook op heel veel verschillende manieren een podium geven aan dat soort denken, aan die soort praktijken. En wie een kennismaking wil, kan kijken naar de filmpjes. Wie iets diepgaander meer te weten wil komen, kan luisteren naar de podcast en kan dan ook duiken in de brochures. En ik denk dat die combi heel waardevol is. Maar dan moeten we natuurlijk zien hoe het verder ontwikkelt. En ik denk, sorry, ik ben een beetje lang aan het woord, maar ik denk dat vooral eigenlijk die uitwisseling ook tussen Vlaanderen en Nederland, tussen onze beide centra, tussen ook letterlijk de erfgoedgemeenschappen van over de grens en tussen ook de verschillende praktijken, dat zagen we onlangs bij de ontmoetingsdag met de imkers en de heggenvlechters, was er letterlijk een heel mooie kruisbestuiving van kennis, uitwisseling en dergelijke te merken. Ja, dankjewel, want jij noemde dat al eventjes, hè? De heggen die ook zo belangrijk zijn in het ondersteunen van een bijenlandschap. Je hebt ook natuurinclusieve landbouw in je pakket. Zijn er nog tips, of zeg je van, god, ik ben eigenlijk heel benieuwd of er nog meer vormen van erfgoed zouden zijn die daar een rol in kunnen spelen? Zie je daar een uitbreiding in of een mogelijkheid? Nou, wat wel heel interessant is en waar eigenlijk dus nog meer linkjes gelegd kunnen worden. Je liet je ook al iets zien over schapen. En nou is het al best wel bekend dat dat voor het maaien en verschaling van het landschap, dat ze daar een hele mooie rol kunnen spelen. En nou heb je ook met schapen dat die dus als ze dijken gaan maaien, dat hun pootafdrukken zorgen voor nestelgelegenheid van wilde bijen. Dus dat daarin dat je weer die natuurlijke processen, om dat eigenlijk allemaal met elkaar te gaan combineren en te gaan kijken, want die kennis die hangt er wel, maar die mag dus echt nog verder landen. En dat die verbindingen dus ook in het beleid worden opgezet. En wat ik denk, wat ook heel belangrijk is om dus dat narratief van dus ook van de erfgoedbehandelaars, om dat meer naar buiten te treden, dat daarin dan ook een ander soort maatschappelijke consensus kan vallen. En dat is ook wel om daarin dat ze dan weten van ook dat je mensen goed kan vinden. Dus sommige voorlopers die weten zich heel goed te profileren. En ik kan me voorstellen dat dan jullie als organisatie ook helpen om dus anderen naar voren te dragen en te laten zien wat ze kunnen brengen in de praktijk. Ja, we doen ons best. Maar het lijkt me heel fijn om naar de toekomst nog verder over te praten. Maar ik geloof dat we nu tijd moeten maken voor vragen uit de zaal. Zijn er vragen? Oh, dat is ook goed hoor. Vertrouw me niet, hè? Ja, oké. Ik ben Rob Smaling. Ik heb de eer gehad om de grondslagen te leggen van het instituut wat Ineke Stroeke hier naast mij heeft uitgebouwd tot het KIEN. Ik heb een kritische vraag. Dan loop je misschien het risico om gecanceld te worden? Cancelen, trouwens, misschien ook een stukje eigentijdse volkscultuur. Even het gaat heel
over inclusiviteit hier. Ik neem even een voorbeeld. Ik kom zelf uit de volksmuziek, de volkszang, volksmuziek, Nederlands. Als ik tegen mensen van mijn generatie vraag, wat herinner jij, wat vind jij een Nederlands volksliedje? Dan komen er altijd dingen uit als, maar dat zegt niet iedereen meer wat, maar uit de bundel kun je nog zingen, zing nog mee. Dat vond ik allemaal een beetje, dat was allemaal keurig. Toen ben ik daar eens ingedoken via een dissertatie van Jozef Vos. En wat blijkt, dat er een hele beweging is geweest van keurigheid, religieuze achtergronden, volksopvoeding in de jaren 30, die weliswaar liederen optekenden, maar daarna achter hun bureau gingen zitten en gingen kijken wat goed voor het volk was. Ik wil eigenlijk een opmerking maken dat je ook met dit soort dingen moet uitkijken, dat je niet een houdbaar stukje volkscultuur gaat afmeten aan het feit hoe inclusief dat is. Want dat zou kunnen betekenen bijvoorbeeld dat de mensen in de Achterhoek niet meer een dennenboom kunnen gaan kappen om, hoe heet het ook weer, vleugelen te doen. Of dat je bijvoorbeeld een paar staak halen. Of bijvoorbeeld trekken, wat voor mijn gevoel, ja, dat is gewoon een stukje eigentijdse volkscultuur. Dat je dan gaat zeggen, dat is geen volkscultuur. Maar meneer, want misschien het kunt is u niet ter inclusief. zake komen. Wat heeft dit met duurzaamheid specifiek te maken? Hoort u mijn laatste opmerking niet, wat ik nu zeg? De volkscultuur, ja. Ja, nee, ik zei dat het zou kunnen leiden tot het feit dat je in de Achterhoek niet meer een dennenboom mag gaan kappen, omdat het tegen het milieu is. Dat track geen stuk volkscultuur is, wat het wel degelijk is. Ik denk dat je daar erg voor op moet passen om die beperking, dat een stukje volkscultuur ook altijd duurzaam en inclusief moet zijn. Ja, nou dank u wel natuurlijk. Maar misschien moet ik duidelijker zeggen, wij sturen of wij verbieden niks. Hè? We hebben alleen de vinger aan de pols met wat er gebeurt binnen de erfgoedgemeenschappen zelf. En het zijn natuurlijk niet wij die zeggen, je moet die duurzame kant op, of je moet bijenlandschappen scheppen en je moet geen honingbijen meer houden. Dat zijn de erfgoedgemeenschappen zelf die daarvoor beslissen. En net als de wilsterflappers die niet meer vogels vangen om op te eten, maar die vangen vogels om te zenderen. Dat zijn hun eigen besluiten. Wij verbieden natuurlijk niets. En we volgen elke vorm van erfgoed die binnen de wet toegestaan is. Het risico bestaat alleen dat je pas volkscultuur tot de lijst gaat toelaten als het aan de duurzaamheid is. Maar dat is een criterium wat we helemaal niet hebben. Ik geloof niet dat we daarop uit zijn. We zouden alleen kunnen kiezen dat we zeggen, we willen aandacht besteden aan tradities die juist die duurzaamheid hoog in het vaandel hebben. Maar dat is wel iets heel anders dan het verbieden of cancelen. Zijn er nog andere vragen? Ja? Okay. Ik ga even voor je langs, dankjewel. Ja, ik vroeg me af, specifiek in het project Water en Land, of jullie ook er onder erfgoedbeoefenaars, of het een thema is dat mensen ook een andere conceptie hebben van hun praktijk en de duurzaamheid daarvan. Dat voor sommige mensen misschien heggenvlechten een stukje regionale identiteit is en voor anderen een soort biodiversiteitsproject en wat de uitdagingen daarvan zijn, of dat frictie oplevert of dat het juist tot co-creatie leidt. Ja. Ja, nee, dat is een heel goede opmerking, want inderdaad, om het voorbeeld te nemen van die heggenvlechters, ja, voor de verschillende heggenvlechters betekent dat natuurlijk ook iets anders. Hè. Sommigen doen het effectief voor die biodiversiteit, anderen echt vanuit die verbondenheid meer met het landschap. Nog anderen willen eigenlijk vooral terug naar de stijl van vroeger in de streek. En anderen willen dan, nee, we moeten moderner om nog biodiverser te zijn. Dus ook daar zijn er fricties, maar die mogen er ook bestaan. Want dat maakt het net zo rijk als ze gaan praten met elkaar en in dialoog gaan treden daar rond. Immaterieel erfgoed, as such, betekent ook voor iedereen vaak iets anders. Maar door het samen te doen, erover te praten, door te kijken van hoe kunnen we het ook levend houden en doorgeven in een steeds veranderend landschap en toekomst, ja, dan blijft het nooit hetzelfde. Hè? En het is ook
net dat dynamische die ook heel vaak zorgt voor ja, soms fricties, maar binnen het project Water en Land valt dat eigenlijk wel heel goed mee. Ja, maar precies. En met dat heggenvlechten, je hebt mensen die dol zijn op bepaalde regionale vlechttechnieken en daar helemaal voor gaan. En andere mensen die dat eigenlijk helemaal niet zoveel kunnen schelen en zeggen, ik vlecht voor duurzaamheid, ik wil een mooi en duurzaam landschap. Dus dat verschilt, en inderdaad, dat verschil moet en mag er ook zijn, natuurlijk. Ik denk dat er geen vragen meer zijn. En kijkende naar de tijd is het ook tijd voor het volgende onderdeel. Dank jullie wel, Jet, Chantal, Michel. Mag ik nog 1 keer een applaus?